vandaag heel graag de rechtse galop oefenen. Ik kan er niet zo makkelijk in. Dat is moeilijk. Ja. Springt hij dan verkeerd aan of wilt hij, wilt hij niet galopperen? Hij springt verkeerd aan. Hij springt verkeerd aan. Wat ik dan altijd toch even doe, is eerst de makkelijke galop. Als je bij eerst het makkelijke en eerst het moeilijke. Als je moet rekenen, dan moet je eerst weten dat 1 en 1 2 is. En als je dat weet, dan kun je verder. Maar je gaat niet gelijk met een hele hoge som beginnen dat je nog niet weet. En als je dat weet, dan bouw je dat op. Dat wil dus zeggen, hè, eerst maar de linker galop, dan kan hij lekker loskomen. En als hij dan een beetje los is, dan is het misschien ook wel makkelijker om rechts aan te galopperen. Maar dan zien we dan weer wel hoe dat je doet. Dat zal hij niet meteen goed doen. Dat is ook helemaal niet erg, maar we gaan proberen uit te leggen hoe dat je dat beste voor elkaar kan krijgen. Ja. En misschien lukt het wel niet, maar we gaan het niet zo. Jij wil beginnen. Nou, dan mag jij je pony losrijden zoals je dat wil. Ja, gewoon zo lekker licht rijden, hè, dat je een fijn tempo rijdt, dat is altijd belangrijk. En gewoon lekker ontspannen licht rijden. Wat je heel goed doet is je handen zo goed mogelijk zo voor het zadel houden, dat is keurig. En je zit op het goede been, dat is ook belangrijk. En hè, dan is het altijd de kunst dat hij in het tempo loopt wat jij wil. En dat vind ik dat hij dat doet. Hij is lekker voorwaarts. Hij is ook best mooi ontspannen. Ja, ook al loopt hij een beetje met zijn neusje naar voren, dat mag hè, dat is helemaal niet erg. En dat je daar gewoon heel fijn contact mee hebt met de mond, want dan is, zo is die best wel lekker in de mond. Ja. Ja, omdat dat komt, omdat je zelf een hele soepele handhouding hebt en dat vind ik heel belangrijk. Ja. En wat ik ook belangrijk vind, als jij uit het zadel komt, dan gaat jouw hand niet mee omhoog. Dan blijft jouw hand keurig netjes op de plaats. Wat je heel vaak ziet als iemand uit het zadel komt, dat de handen ook omhoog gaan. En als iemand in het zadel gaat zitten, hè, dan gaan de handen weer naar beneden. Maar dan, ja, dat heb je zelf al goed geoefend. Nou gaan we eens proberen, hè, want dit draven doet hij prima, om een overgang te maken naar de stap. En dan gaan we gewoon kijken hoe dat jij dat doet. Nou, wat ik het mooie daarvan vind, is dat jij zonder te trekken hem langzamer kan laten gaan. Waar je een klein beetje op moet letten, en dat gaan we direct proberen. Hè, want terugkomen naar de stap vond ik dat hij prima deed. Maar nou stapt hij een heel klein beetje terughoudend. Dus probeer, ja, en juist. Goed zo, dan gaan we weer aandraven, dan gaan we nog een keertje doen. En dan gaan we lekker tempo rijden, even lekker een beetje gas geven. Ja, ik zie altijd graag een lekker pittig drafje, dat heeft hij nou. Zie je dat? Ja. Goed zo, hoeft niet harder hoor, maar dit is prima. Dan doet hij zijn best. Ja. Nou, en dan gaan we direct weer een keertje stappen. Dan moet je op dezelfde manier doen, maar dan meteen door laten stappen. Ja. Ja, lekker door, dat is beter. Stap maar lekker door. En dan juist, dat hij lekker blijft, keurig, netjes. Ja, prima, doet hij zijn best. Voel je het verschil met daarnet? Ja. Ja, en wat hij nou ook probeert, dan komt hij een beetje naar binnen, nou niet meer. Ja. En wat heb jij gedaan om dat op te lossen? Want hij kwam een beetje uit de hoeslag. En hoe heb je dat opgelost? Met een binnenbeen en een klein beetje met mijn binnenbeen. Oké, nou met binnenbeen vind ik heel goed. Daarom ging hij ook. Dus wat je gedaan hebt is niet slecht, want hij ging in de hoeslag. Maar dan zou ik een klein beetje, niet alleen met binnenbeen, maar met de rechterteugel een beetje. Ja, met de rechterteugel, dat. Snap je? Ja. Goed, gaan we weer een overgang maken naar de trap. Hij reageerde op jouw tweede hulp. Ja. De eerste hulp deed hij niet. En om dat te leren, moet je jezelf een beetje voorbereiden op de overgang. Dus als ik zeg, nou gaan we draven. He, dan hoef je dat niet meteen te doen op het moment dat ik dat zeg. Dan ga jij jouw pony voorbereiden, jezelf voorbereiden. En dan is het heel erg goed als die op de eerste hulp meteen gaat. En zou hij dat niet doen, dan geef je een tweede hulp. Ja, die duidelijker is. Nou, dat deed je net op de tweede hulp. En dan gaan we direct proberen op de eerste hulp te doen. Maar we gaan weer een overgang maken. En dan proberen we weer meteen op te letten dat hij lekker doorstapt. Ja. Dit is prima. Hartstikke netjes. Mooie balans heb je, mooie rustige handhouding, vriendelijk contact en dan gaan we direct weer netjes stappen. Lekker ontspannen en stappen. Ja, stappen. Goed gedaan. Goed gedaan. Ja, wat ik nou zie en dat heb ik de vorige keer een beetje voorgedaan, kan ik me nog herinneren, dat je onderbeen goed lang hebt en dat je dat aandrukt en dat je probeert heel rustig te zitten met je bovenlichaam.
Ja, dus als je een druk geeft met het been, dat je niet het hele lichaam mee beweegt. Ja, dat is. Ga je eerst maar in doen straks. Ja, hij stapt prima. Hij stapt lekker door. En dan mag je met je handen een heel klein beetje meeschuiven. Hij beweegt niet zo heel veel met zijn hoofd, maar een heel klein beetje mee op en neer schuiven. Met de hals mee. Stil zitten. Draag maar aan. Ja, hij reageerde niet beter. En nou weer lekker tempo. Want hij reageerde meteen, maar moet hij lekker doordraven. Lekker pittig. Ik hou van pittig draven. Goed zo. Dat tempo. Goed zo. Nou, gaan we direct van hand veranderen. En dan ga je kijken waar jij op let als je direct de andere kant op gaat rijden. Ja, probeer hetzelfde tempo maar erin. Juist. En kijk maar dat hij weer in de hoefslag komt. Ja, weer mooi in de hoefslag rijden. Tempo. Zo ja. Lekker pittig tempo. Goed zo. Lekker licht rijden. Goed zo. Keurig. Dan ga je weer in de hoefslag. Dan gaan we op de rechterhand ook vloeiend stappen en lekker door laten stappen. En heel rustig zitten. Keurig en stappen. Super. Heel rustig zitten. Ja. He, dus wat ik altijd probeer is heel ontspannen te zitten. En dan met onderbenen, daar zit gewoon het gaspedaal. Ja, stap zomaar lekker door. En nou heel eventjes, kom maar eventjes hierheen. Want een ruiter die moet een stille hand hebben. Als een pony beweegt, en dan doet deze daar niet zo heel veel met zijn hals. Dan gaat hij in het stappen een beetje op en neer met zijn hoofd. En dan moet je die beweging, dat heeft de roos de vorige keer ook voorgedaan, moet je een beetje volgen. En dan, want je hoort altijd een stille hand. Een stille hand, dat betekent in stap dat je handen een klein beetje op en neer gaan. Ja, omdat, en waarom? Omdat de hoofd van de pony vaak ook een beetje op en neer gaat. Nou gaat deze niet zo heel veel op en neer met zijn hoofd in stappen. Ja. He, hij houdt hem een beetje stil. Maar we zullen direct eens heel even kijken naar Soraya. Zie je dat ze meegaat met de handen? Ja? Gewoon lekker in de maat van de beweging. Zie je dat? Ja, dat mag dan mee. Maar nou doet deze dat nog niet helemaal en dat hoeft ook nog niet. Ja, maar zie je dat de handen netjes de bewegingen volgen? Dat is een stille hand. Maar die hand is dan niet stil ten opzichte van je eigen lichaam. Ja. He, dus hij is stil ten opzichte van de mond van het paard. Oké, dan gaan we direct weer eerst een mooie overgang maken naar de draf. Draaft hij lekker door en luistert hij goed, dan gaan we links galopperen. Doet hij dat ook goed? Dan gaan we eens kijken wat de moeilijkheid is op de andere kant. Rijden. Nou zou ik het tempo een klein beetje op proberen te voeren. Juist. Dit vind ik een lekker tempo. Dat noemen we arbeidsdraf. Nou, mag je hem direct voorbereiden voor de linker galop, gewoon zoals je het altijd doet. Ja? Zoals jij hem daar geleerd hebt. Goed zo. Hij heeft in ieder geval een lekker tempo en hij is mooi ontspannen. Dus hij is er klaar voor. Ja. Dan gaan we kijken. Goed gedaan hoor. En probeer maar lekker pittig tempo te rijden. Super. Zo lekker ontspannen zitten. Vinden we een prima tempo en dan hou je er als kan in. Goed gedaan. Goed gedaan. Zo lekker ontspannen zitten en houden we het tempo zomaar in. Heel klein beetje naar buiten sturen. Met je rechterhand een beetje naar rechts en linkerbeen. Een beetje kijken dat je de galop ook kunt tempo houden. Lekker pittig tempo houden. Zo ja, mag lekker hard galopperen van mij. Zo ja. Dan maakt hij zijn galopsprong goed af hoor. Ga door. Voelen als je terugkomt. Hè? Dan, ja, goed gedaan. Ga door. Super. Ga door. Beetje naar buiten sturen, dan ben ik tevreden. Als je in de hoefslag galoppeert. Probeer maar dat dat lukt. Zijn galopsprong maakt hij goed af. Hartstikke netjes. Ja, daar wil ik hem graag hebben. En doorgaan. Hè? Als hij wil stoppen, stop jij nooit. Hè? Dan ga je door. Maar nou gaat hij door en dan mag je gaan draven. Super. Lekker doordraven meteen, hè? Ja, en draven. En draven. Goed gedaan. In de hoefslag rijden. Goed gedaan. Dat is draven. Keurig. Nou, dan gaan we direct weer een overgang rijden naar de stap. Moet je nou al opletten als je stapt dat hij door gaat stappen. Stappen. Super. Heel rustig zitten als je drijft. Ja, stapt hij goed door. En probeer in de hoefslag te rijden. Zo, heel rustig zitten en lekker meegaan met je handen. Hè? Denk je nog aan dat meisje van daarnet wat je zag? Ja, goed zo. En dan proberen met je rug niet te veel te drijven. Je onderbenen wel. Zo ja, dat zijn je onderbenen.
En daar reageert hij op. En dan zo rustig zitten. Goed zo. Zo meegaan met je handen. Ga maar lekker mee met je handen. Op en neer. Ga maar lekker mee. Wat je net deed. Denk maar aan dat meisje. Drijven. Drijven. Goed zo. Denk maar aan dat meisje wat hij daar net met de handen deed. Prima. Braaf. Goed gedaan. Blijf rustig. Blijf nog even stappen hoor. Blijf maar even stappen. Zo ja. Lekker meegaan met je handen. En zo stil zitten. Rustig. Rustig zitten. Ah, juist. Niet opstaan hè. Krijg je kramp? Wat zeg je? Je voelt dat hij iets niet doet. Juist, dat is hetgeen wat we proberen. Nee, ja, maar nou stapt hij wel. Dit is goed. Zo stapt hij wel. Voel je dat niet? Ja, dat is wel een onderdeeltje, ja. Gaan we van hand veranderen. Gewoon lekker tempo draven, als op de andere hand. En dan gaan we eerst kijken dat hij in de hoefslag wil. En dat hij lekker doordraaft. Nou, dat doet hij prima. Vind je niet? Handen zijn lekker rustig. Tempo is fijn. Probeer maar aan te galopperen. Ergens, liefst in een hoek. In welke galop zit hij? De linker. Ja, heel goed gezien. Dan gaan we rustig draven. Juist. Dan gaan we heel even stappen. En doorstappen. Meegaan, doorstappen. Goed zo. Dan gaan we het zweepje in de linkerhand nemen. We gaan proberen iets te veranderen, want hij doet dat echt uit gewoonte. Dat kun je een beetje zien, dat is hij gewend. Ja? Dus dan moeten we iets gaan. Wat zijn de hulpen om aan te galopperen? Ja. Nou, goed, dat hoef ik je niet te leren. En toch luistert hij er niet helemaal na. Ja, dat is dus best lastig. Het is niet zeker dat dat vandaag gaat lukken hoor. Maar we gaan het wel proberen weer. We gaan weer netjes draven. En als je lekker draaft, dan geef je die hulpen die je net zelf zei. Binnenbeen op de singel, linkerbeen achter de singel. Dat klopt. Je handen hou je mooi stil op dat moment dat je aangalopeert. Maar wat ik dan zou doen, als je aangalopeert, zou ik meteen een klein tikje geven op de schouder. Ja. Ja, en dat hij dat een beetje verrast bij je, want dat doet hij uit de gewoonte. Dus hij moet een beetje uit de gewoonte komen. Dan gaan we eens kijken dat gaat lukken. Ja. Ja, dus probeer maar op het moment dat jij zegt binnenbeen druk ik aan, buitenbeen leg ik terug. En dat je dan... Zo ja, wat je niet moet doen, is je rechterhand breng je naar de linkerkant van de hals. Zag ik dat goed of niet? Ja. En dat moet je eigenlijk niet doen. Je moet je rechterhand... Dan luistert ze daarnaar. Nou, laat maar zien. Als het werkt, dan is het goed. Maar je moet alleen opletten dat je, als je aan wil galopperen met je rechterhand, niet over de hals heen gaat naar de andere kant. Ja. Want dat wordt wel heel moeilijk voor hem. Dan gaan we direct weer eens proberen. Ja. Tempo is prima. Wat je eigenlijk mag proberen voordat je gaat galopperen, even op binnenbeen licht rijden. Wil ook wel eens weer op verkeerde been licht rijden. Nou, we gaan van alles proberen hoor. Ja. Ja. Ja, en als je in de hoek zit, dan proberen we maar een keer. Goed zo, eerst lekker vooruit. En als je dan voelt dat je verkeerd zit, ga je weer draven. Hij moet eerst altijd vooruit gaan. Dat heb je goed gedaan. Ja, dus in welke galop zit hij? Verkeerd. Juist, dan gaan we nou weer rustig draven. Zo ja, en lekker doordraven. Goed zo. Direct weer een keertje proberen in de hoek. Ja, je zit goed op binnenbeen. En dan mag je dat proberen. Even kijken, dan voel je eigenlijk al, als die gaat draven, dat hij verkeerd gaat. Dan zou je eigenlijk al ietsje eerder op mogen vangen. Ja. Ja. Gaan we weer rustig draven. Goed zo. Gaan we toch nog even proberen het zweepje in de buitenhand te houden. Ook al is dat moeilijk voor je. Blijf maar binnenbeen licht rijden. En dan ga je direct, als je aangalopeert, geef je meteen een tik op de schouder. Zelf weer voelen. Kun je het ook voelen zonder te zien of niet? Nee. Dat nog niet. Dan kijk maar even. Ja, geeft niks. Juist, ga je weer draven. Ja, goed gevoeld. En eraf ritme houden. Dat is goed. Dat is goed. Dat is goed. En nou gaan we stappen, want nou vind ik dat hij weer ritme heeft. Goed zo. En dan kom je heel even naar me toe. Lekker doorstappen. Goed zo. Als hij dus uit de hoefslag gaat naar binnen en je wil hem naar de hoefslag toe krijgen, dan moet je eigenlijk met je linkerhand een beetje naar buiten gaan. Ja.
En wat je doet eigenlijk is met jouw rechterhand doe je dit. Maar waar gaat hij nou naartoe? Naar buiten. Dus je hoofd naar welke kant komt er nou naar binnen of naar buiten? Ja. Dus als jij dit doet, ja, dan kijkt hij ook naar binnen. Ja. Ja. En dan wordt het heel moeilijk om door te lopen voor hem. Dus als je nou naar binnen komt, dan moet je eigenlijk proberen met je linkerhand naar links te gaan. En je rechterhand naar daar. Ja, dat. Nou, gaan we nog een keertje galopperen. Even lekker stappen, even lekker draven. Gewoon een keer proberen. Netjes rustig zitten. Heel stil zitten. En je onderbeen mag je best gebruiken. En als je daar niet naar luistert, geef je gewoon een keer een tikje. Heel simpel houden. Lekker doorstappen maar. Zo, ja. Dat is goed zo. Ja, lekker door. Dat is goed. Keurig netjes. Lekker vlot draven. Juist. Dit vind ik arbeidsdraf. Voel je dat ook? Ja. Ja, dus een draftempo wat net ietsje vlotter is dan dat je het zelf zou willen. Nou, en probeer maar aan te galopperen zo goed mogelijk. Binnenbeen op de singel, buitenbeen erachter. Tikje geven als je niet reageert en lekker gas geven. Voel je dat je verkeerd zit, doe je het opnieuw. We proberen 3 keer en dan vind ik het genoeg. Ja? Ja. Oh, bijna. Je zat er bijna in. Ja, dat staat er dichtbij. Super, doorgalopperen. Ja, doorgaan. En als je doorgalopeert, mag je gaan draven. Super gedaan. Nou galopeert hij door. Niet trekken, toch gaan draven. En lekker doordraven trekken. Goed gedaan, hè? Yo! Goed zo. Hartstikke mooi. Ga maar draven. Lekker doordraven, hè? Gas. Gas. Goed zo. Lekker gaan stappen. En dan vind ik dat je heel goed afgesloten hebt. En jij bent gestopt met de galop. Hadden we een beetje geluk bij, maar je hebt wel goed gedaan. Wat heb je goed gedaan? Lekker door laten draven. In de hoefslag gereden. Doet hij dat niet, moet je het niet proberen. Heeft geen zin. En je ging niet met je rechterhand naar die kant. Dat gaat ook niet. Ja, precies. Iedere hand gewoon aan de kant van de hals houden waar je handen normaal hebt. Ja, en dan heb je een beetje geluk nodig. Maar het was niet helemaal geluk, want je hebt wel bewust geprobeerd in galop te gaan. En je hebt goed geluisterd. En toen galoppeerde het ook nog lekker door. En dan zijn we klaar.